Geidig van alle van harte welkom als shutters, als leden van de shutterij. Maar wij beslissen dat we daar ook beginnen. Uiteindelijk maar één groep en dat zijn de leden. Dus ik wil wie er hier allemaal bijeen zit, vragen: wat doen we dit jaar? Brood voor eten. Dat is spannend. Deze meiden, dit is hartstikke goed dat we even de baas krijgen. Lastig. Ja, nee, wat gelijk.
Ondergang. Ondergang. Super keurig. Bravo, bravo. We wachten nu op RTL 6. Ik wil de vuur stellen! Al onze nauwe koning en onze koningin. Wie zien ze? Van goede rekelt. William, maar heerlijk, heerlijk. Nou, gezondheid. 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 Hé, jongen, dan gooi je om. Gooi. Hey, 8, reveille.
12. Van het chers voor de herder van onze parochie. Compagnies, geef acht. Rechtsom, keert. Compagnies, vuurveilig.
En op dat moment zit hierin. En op zo'n manier komt vuur door dit weer heen. Bedankt. De bronk van 2012. Als we die dagen snel gaan, dan gaan we naar het vogeltje eten. Zo'n wedstrijd hebben we nog nooit meegemaakt. En wat hebben we daarvan krijgen? Onze koningin en onze koning. En wat hebben ze gedaan? Ze hebben de vogel naar Rekel gebracht. En op wat voor meneer. Geweldig. Ik vraag je dan de koningin. Geweldig is het geweest. Echt gewoon fantastisch. De koning. Ik sleep me helemaal aan met de koningin. En ik kom er nog op terug met koning meesteken. Onze koning en koningin. Ik heb het echt zelf gehoord. Het blijft hangen, toch mee. Salverie en Riek komt nog terug van Kalle, wie gemik dit jaar de vogel is opgevallen. Opeens maandag viel iedereen den asem in. Het leek erop dat het weer niet zo mocht zien. Ons jongens houden geschoten tot het verrek voor de grote ier. Zou het dan verdomme weer niet lukken deze keer? Nog schuurt 110. Bleef het laatste splintertje hangen aan de stang. Die wordt kolerig dat er niet afviel, maar dat duurde niet lang. Even later weigde het gaat en sloeg er stemming om. Die hoorde allemaal de geweldige blijdschap in haar stem. Lang leven onze koning. Lang leven onze schutterij. Beste koningin, beste hoofddames, overheid, grenadiers, trommelkorps,
Bielemannen, Hermenie, lui, verriekeld en groezeld en omstreken. Toen ik voor mijn vierde shoot mich moest veilig maken en de shutters vuur mich de vogel al flink houden geraakt, toen dacht ik weer, het wordt nu of niets. De teleurstelling na mijn shoot was erg goed, toen de vogel niet gans naar onder kwam. Ik wou ook al zangelerend weg aan het lopen, totdat ik zag dat lui begonnen te juichen en een paar man riepen, draai dich om! Ik heb me omgedraaid en ik heb het laatste stukje vogel nog zien vallen. De emoties die toen loskwamen, waren niet te beschrijven. Allemaal hartstikke bedankt. En nu heb ik genoeg gehad. Ik wil u allemaal uitnodigen voor de koffietafel. Daar is het ook terug. En een lekker stukje vlees en een warmtes koffie. En ook nog een heerlijk glas bier. Tot ziens.